Wie durft de Vliegende Hollander te scheren? Jij bent de Vliegende Hollander niet? Nee, de Vliegende Hollander heeft een baard. Ik lijk niet op de Vliegende Hollander, omdat jullie mijn baard hebben afgeschoren! Maar jij lijkt 1000 jaar jonger. Ik wil niet jonger lijken. Ik haat jeugd. Straks krijg ik weer die jeugdpaarsjes. Die baard groeit wel weer aan. Ja, wat weet jij nou van gezichtshaar? Zo'n volle baard doet er minstens 200 jaar over. Dat spijt me, maar wij hebben geen verstand van spoken. Dat kan ik jullie bijbrengen. Tot mijn baard weer terug is, verander ik jullie in 2 rasechte spoken. Ik heb een staart. Jullie zijn spoken! Oh. Hey! Octoon! Het zijn SpongeBob! En Patrick, de spoken! Wij komen spoken voor eeuwig! Hi Patrick! Ik heb niet meesterbest geslapen vannacht. Ik helemaal niet. Ik kan door mijn oogleden heen kijken. Mijn oogleden! Huh? Ik moet gaan werken! Mijn oogleden! Sorry, meneer Krabs, ik ben er! Spons! Knul, je bent te laat en je ziet groen. Waar zijn je benen trouwens? Hij is een spook, meneer Krabs. Oh, een spook. Kun je wel krabburgers bakken? Zeker, meneer Krabs. 1, 2, linea recta naar de keuken. Ai, ai, levende werkgever. Ja, paré. Ja, paré. In als mijn baard weer is aangegroeid. Huh? Maar wij willen nu weer normaal zijn. En ik wil nu naar mijn date toe. Maar dat hebben jullie ook al voor mij verpest. Wij zijn nog steeds spoken omdat jij niet naar je date toe kan. En jij kunt niet daten omdat je lelijk bent? Metamorfose! Fantastische baard. Nou, dit zijn we een aantal maanden later. Hoe zou het met Hollander en zijn nieuwe vriendin gaan? Ik kan het niet. Nu wil ze met me trouwen. En dat is toch niks voor mij.